Aan de Emilionlaan in de wijk Campagne werd vanmiddag op ludieke wijze het consulaat van Oeteldonk, de carnavalsnaam voor Den Bosch, geopend. Dat gebeurde op het adres van Bram, die 8 jaar geleden vanuit Den Bosch naar Maastricht verhuisde. Nou ja, omdat er toch een stukje Oeteldonk zit, neem je mee als je hier naartoe verhuist. En een stukje Oeteldonks grondgebied hier in Maastricht. Hoeveel consuls heeft Oeteldonk? 10. En waar zitten die allemaal? Nou ja, die zitten heel veel natuurlijk in de omgeving van Oeteldonk zelf. Onder andere Zandhazendurp, daar ben ik zelf een consul. Dan hebben we nog zeg maar, Slotgat, we hebben Bokkerdonk, Krabberdonk en noem maar op. En we hebben er eentje in Den Haag, de residentie. En dan nu in Maastricht. Hoe is dat hier in Maastricht? Ja, dat is natuurlijk samen met Oeteldonk zijn toch wel de hoogboerigen van het carnaval. Dus dat vind je toch ontzettend leuk dat je daar zeg maar, ook een consulaat hebt. Overigens, consulaat doet niks. Je kunt er ook helemaal niks, het is gewoon gesloten. Maar het is wel leuk om te hebben. Wat jij van vindt? Nou, het is natuurlijk hartstikke leuk om te zien wie ze in Oeteldonk vastelavond vieren. En dat ze dat op deze manier doen. Lekker laat gewoon, hè. Kent ze de Oeteldonkse vastelavond een beetje? Een heel klein beetje. Ik ben afgelopen jaar toevallig daar in het museum geweest. En dat is heel goed opgezet. En doen ze hartstikke leuk. Dus maar totaal anders als wie verder doen. Maar eigenlijk ook wel heel erg leuk. Nou, het grootste verschil is al dat wij hebben 1 prins in Oeteldonk, Prins Amadero. En als ik hier de kranten opsla de laatste weken, dan zijn er hier heel veel prinsen. Nou, dus op heel veel fronten is dat verschillend. En dat is ook mooi, want het is een lokaal feest. Waarbij ook altijd zeggen, alleen wij hebben wat meer last van zeg maar, mensen van boven de grote riolen, zeg ik dan wel eens. Dat ze zich niet gedragen of wat dan ook. Het is een hartstikke mooi feest. Maar allebei met een eigen inslag, eigen manier van carnaval vieren. En dat vind ik hartstikke mooi. Dat moeten we ook zo houden. Wij vieren ook geen carnaval voor de toerist. Maar dat doen wij voor onszelf. Wij zijn geen Volendam. We verkleden ons niet voor de buitenstaander of wat dan ook. En dat is iets waar we allebei natuurlijk veel last van hebben. Vier je hier in Maastricht ook vastelavond? Ik vier vast een avond in Oeteldonk. Niet in Maastricht? Nee, niet in Maastricht. Ja, en wie is dat dan om hij samen even vastelavond te vieren? Ja, dat kun je beter aan hun vragen. Dat zit in een kapel. Noemen ze dat uit Haarlem. Dan denk je, wieso hebben ze dat niet in hun eigen stad? Maar die kosten niet. En die mannen die maken toch wel de kachel aan. Dat is wel leuk. Overigens werd het consulaat vanmiddag, na de diverse plichtplegingen en toespraken, na 11 minuten alweer gesloten. Wij blijven heel even, want wij moeten natuurlijk weer terug naar Oeteldonk. Zondag komt de hoogheid aan bij ons. Ja, daar moet je als Oeteldonker natuurlijk bij zijn, dat is helder. Roepen ze Allah in Oeteldonk? Nee, absoluut niet. Dat is bij jullie ook niet, heb ik begrepen. Ik kwam toen straks nog op het station in de Mos, daar vertrokken wij natuurlijk. En toen kwam er nog een dame en die zegt Allah. Ik zeg nee, dat zeggen wij hier in de Mos niet. Dan moet u een paar kilometer verderop zijn. Wat roepen jullie dan? Gewoon goeiedag en houdoe. Lang leven Oeteldonk, lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Komt er nog een Maastrichts consulaat in Oeteldonk? Ja, dat is een goede vraag. Ik huur bijna niks. Wie huurt hier nog wel, Gert? Ik denk het niet. Maar ja, zeg noets, hè? Hier is een heerlijk. Voor sommige dingen kan ze beter niks zeggen.